Er zijn 8 politieke partijen in Brunsum. 6 van die politieke partijen hebben jonge kandidaten op de kieslijsten staan. En van die 6 partijen heb ik van 4 partijen kandidaten bereid gevonden om hier eens te komen praten over hun politieke ambities. En daar zitten ze. Ravane Oosting, lijstborger. Julian Geurts, Partij van de Arbeid. Robin Salimans van de SP. Danique Heuts, VVD. Ja, Ravano, je bent nog erg jong. Hoe oud ben je? Ik ben 21 jaar. En jij wil de politiek in? Ik wil de politiek in, maar niet zozeer in de raad, maar de komende 4 jaar gebruiken om ervaring op te doen en kennis op te doen om wellicht in de toekomst de raad in te gaan. Dat is met name het feit dat ik me altijd al heel erg heb willen inzetten voor de maatschappij. En de druppel die de emmer heeft doen overlopen, dat is eigenlijk de toestand die het afgelopen jaar in Brunsum heeft plaatsgevonden. Het is niet alleen de politiek instabiele situatie, maar ook gewoon de andere nieuwsfeitjes. En ik kom veel in andere delen van het land en daar spraken ze me daarop aan. En ik had zoiets van, ik wil gewoon iets veranderen in mijn Brunsum. Want het is wel de plek waar ik oud wil worden. Ik ben eigenlijk iemand die heel slecht tegen onrecht kan. Dus altijd heeft me dat gedreven om dan toch weer net die politiek in te gaan. Een voorbeeldje wat ik kan noemen is bijvoorbeeld dat landelijk gezien de dividendbelasting nou, dat Rutte die wil afschaffen. Maar aan de andere kant de BTW omhoog gaat. Hè. Dus de rijke mensen krijgen er wat bij en de normale burger betaalt daarvoor. Zo'n dingen, ja, dan kriebelt het toch wel als ik dat hoor. Zeg maar. Ja, omdat ik VVD'er ben. Ik ben liberalist in hart en nieren en dat wil ik ook graag uitdragen. En ik wil graag mijn steentje bijdragen om ervoor te zorgen dat de VVD in Brunsum een zo groot mogelijke partij kan worden. Jongens, dat geruzie in de raadzaal, wie wil daar iets over zeggen? Ja, dat is natuurlijk een bizarre situatie, want er wordt eigenlijk alleen maar over de belangen van één man gepraat, Joop Palme. En niet meer over de belangen van de burgers van Brunsum. Daar kan ik me heel boos over maken. Ja, precies. En wat mij betreft moeten we dus wat meer hebben over de toekomst. Want daar zijn we een beetje mee opgehouden na dit geruzie. En daarom denk ik ook dat het goed is dat wij hier staan. Want wij zijn alle 4 mensen met een grotere toekomst dan een verleden. Heb je ook nog het verschil tussen de landelijke partijen en de lokale partijen, Danique? Ja, ik vind dat persoonlijk niet heel verkeerd. Ik bedoel, ik denk niet dat die verschillen ooit overbrugd kunnen worden. En op die manier krijg je wel meer inhoudelijke discussies. Zolang ze het inhoudelijk houden en niet ruzie gaan maken natuurlijk. Jullie zijn allemaal ongeveer van dezelfde leeftijd, jullie kennen elkaar dus ook. Hoe gaan jullie onderling met elkaar om? Ik denk dat we wel een betere verstandhouding onder elkaar hebben dan de volwassenen huidige in de raad. Blijft dat ook zo als je dadelijk in de raad zit? Ik verwacht van wel. Jazeker. Hoop je nou op voorkeurstemmen? Je hebt net al gezegd, je bent niet per se in de raad, maar stel voor je komt met voorkeurstemmen wel erin. Ja, natuurlijk is dat wel mooi als zoiets kan gebeuren. Verwachten doe je het niet, maar als het gebeurt, ja, dan zie je dat toch als een compliment. Dan zou ik het doen. Ja, ik sta niet voor niet op de lijst en ik wil absoluut niet meehelpen aan kiezersbedrog. En als mensen mij echt daar willen zien zitten, dan ga ik dat doen. Zou ik heel leuk vinden, als ik eerlijk ben. Ik bedoel, als ik ook de voorkeurstemmen krijg, dan zou ik natuurlijk ook de verantwoordelijkheid nemen. Dus dat lijkt me heel leuk, ja. En als dat gebeurt, zal ik dat ook zeker aanvaarden. Wat vinden jullie vrienden hiervan eigenlijk dat je in de politiek zit? Gemengde reacties. Hele positieve, maar ook wel wat minder positieve reacties. Maar als je dan je ambitie uitlegt, dan begrijpen ze het wel en vinden ze het ook wel leuk. Ja, ik krijg wel voornamelijk positieve reacties. Er zijn ook mensen die zeggen, ja, ik stem wel op je, want eigenlijk interesseert het me niet zo heel veel. Dan denk ik, oké, prima, doe maar. Maar over het algemeen wel leuke reacties. Dat is een mooie Facebook-vriendengroep altijd handig voor de verkiezingen nu. Ja, absoluut. Maar ik denk dat de grootste kracht zit in het spreken met mensen. Langs de deuren gaan, de markt op gaan. Geef een foldertje, maar leg daar ook bij uit wat erop staat. En maak dat contact, want Facebook is een onderdeel, maar niet alles. Het is wel makkelijker als jeugd om je te profileren natuurlijk op de sociale media. Ja, vind ik ook. Ik bedoel, wij als SP zijn ook de laatste tijd heel veel actiever geworden op social media, zeker. Maar ik ben het met jullie eens. Ook de SP gaat 2 keer per week bij de mensen langs thuis. We kloppen aan alle deuren in alle wijken, omdat wij gewoon met de mensen willen spreken. Hoe sta je over 4 jaar in de politiek? Ik hoop een stuk sterker, meer kennis en ervaring nogmaals op hebben gedaan. En deze te kunnen gebruiken om zelf misschien de stap te maken om in de raad te gaan, als het zo mocht zijn. Dan zou ik het ook doen, ja. De verkiezingen dan, hè? Ja, ik hoop dat Brunsum dan alweer een hele stap vooruit is. We hebben natuurlijk al een hele hoop vooruitgang gezien in de afgelopen jaren. Maar als die vooruitgang de komende 4 jaar doorgezet gaat worden, dan hoop ik eigenlijk dat het niet meer nodig is. Maar als het wel weer nodig is, dan kunnen ze mij als eerste bellen. Ik denk dat ik me dan weer kandidaat zal stellen, zeker. Ik bedoel, ik ben hier niet van plan om te verhuizen of zo. Dus ik zou heel graag in Brunsum blijven wonen. Dus dan ook zeker weer
op de lijst, hoop ik. Nou ja, ik wil me de komende 4 jaar voor de VVD gaan inzetten, ook meer inhoudelijk werk gaan doen. En dan hoop ik dat ik over 4 jaar misschien op een mooiere plek op de lijst kom te staan. Nou meisjes en jongens, veel succes, maak er wat moois van. Dankjewel. Succes.